Meneer Katerdreuven, mag ik u van harte feliciteren? Ik kom u zeggen dat ik vandaag tot advocaat ben beëdigd. Het zal u wel spijten, maar ik ben beëdigd. En dit is de allerlaatste keer dat ik hier kom. Ik zeg u voorgoed vaarwel. U bestaat niet meer voor mij. Gefeliciteerd. U feliciteert mij? Ik kan uw hand niet aannemen. Niet van iemand die me mijn hele leven heeft tegengewerkt. Meegewerkt. Of meegewerkt. Au!